Een soort mensen rennen van de morgen even langs het monument in het Rengerspark. Ze willen maar eigen zien hoe groot de skee is. Maar ik om even stil te staan bij dat jongen dat het monument eens voor bedoeld is. Jo, het is namelijk de nationale betinking van de oorlogsslachtoffers in Nederlands-Indië. Wat opvalt is een briefje dat opplakt is. Diep triest en schandalig. Namens mijn overleden vader, die nog in Nederlands-Indië gevochten heeft, spreek ik mijn afschuw over deze wandaad uit. De politie is nog op zoek naar de jongen die het verantwoordelijk is voor de vernieling. In de tussentijd wordt er van alle kanten speculeerd door de dierder of dierders. Rond weekend moesten een soort festivalgongers van Into the Grave in de buurt van het monument langs om bij haar een camping te komen. Maar nevens buurtbewoners is er wel vaker sprake van vernielings in en rondom het park en is het te makkelijk om de festivalgongers te beschuldigen. Nou, als je maandags hier langs loopt dan is iedere keer het bushokje stuk. Dus het hoeft helemaal niet te wezen dat die mensen dat hebben gedaan. Het kan net zo goed jongelui zijn geweest vanuit de stad. Iedereen die kan het in principe gedaan hebben. Ik bedoel, de kans is natuurlijk wat groter omdat er allemaal mensen van buiten gekomen zijn. Maar er zwerven hier wel meer mensen 's nachts om. De vernieling liep het bot op de social media. Mensen spreken haar een leukens en onbegrip uit. De stichting Indië Monument Friesland is blij met alle typen die ze krijgen. Intussen is echt duidelijk dat het monument hoe dan ook waarom komt. Ja, het is onherstelbaar beschadigd, maar als we zouden denken aan het bijvoorbeeld opnieuw laten gieten in brons van dit beeld, dan zou dat kunnen. Met de restanten, heb ik me laten vertellen door deskundigen, is op zich wel een mal te maken waarmee een nieuw beeld kan worden georganiseerd. Goed, en dan zie je de doemdenkers die zeggen, ja, dan stiert het ernaast weer en dan gebeurt er weer wat. Ja, maar ik vind niet dat wij moeten wijken voor doemdenkers. Ik vind ook niet dat wij moeten wijken voor wie dan ook. Er is gewoon weer de laatste woensdag traditioneel van de maand augustus een herdenking in het Rengerspark. Dat zal ook dit jaar, in dit geval helaas zonder beeld, maar ook die herdenking die gaat gewoon door. Burgemeester Vert Kronen van Ljouwert zal in kwatten niet peteer maar de stichting om te praten over de vernieling.